Ik waak 27 jaar bij de spoorweg. Om mijn leven kreeg ik nooit op de rails. Ik ben trouwd, ik ging vreemd, ik ging scheiden. Ach, het is allemaal emotioneels. Ga ducht me wel gauw met mijn jonkje. Ik heb hem al 10 jaar nooit zo'n. En hij was toch zo groot op zijn pabbe. Zijn pabbe was boos over het roin. En ik denk aan zijn helblonde kopje. Zijn bankjes zo fris rood van kleur. Als een vrouw zwaar of hij wil worden. Dan zei je, treinconducteur. Ik waak 27 jaar bij de spoorweg. En het koortjes knippen valt me nooit met. Ik douwt in de hoop dat mijn jonkje om dag op die treinbankjes zit. Maar ik denk nooit dat dat zal gebeuren. Mijn ex en hun man ben gemoeid. Ze kochten hem op zijn 18e auto. Nou hoefde dus nooit meer met trein. En ik denk aan zijn helblonde kopje. Zijn wankjes zo fris rood van kleur. Als het een vrouw zwaar of hij wil worden. Dan zei je, treinconducteur. Ik waak 27 jaar bij de spoorweg. Het geluk is als raskwart voor mij. Op zichzelf is dat best een nu verdurpke. Maar treinrit er altijd voorbij. De verspring dat geeft al zo'n rommel. En treinverkeer staat en ook stil. En mensen komt te lood op bestemming. En dat is wel het laatste wat ik wil. En ik denk aan zijn helblonde kopje. Zijn wankjes zo fris rood van kleur. Als het een vrouw waarof hij wil worden. Dan zei je, treinconducteur. Ik heb ook een beetje Nordine-stijl gekeken, Jan. En ja, dat is ook wel, er zit ook wel half veel humor in, moet ik zeggen. Ja, nou, ja, een beetje oost misschien wat zullen, Jan. Wat eerderachtig, Ja. om maar eens te zeggen. Maar als je de humor ervan in wil zijn, die zit er wel in, hoor. Ja. Maar ook wel weer een beetje wrang soms, hè. Ja. Ook met keurde verholpen en zo wel, was wel dat er een beetje een dubbele moraal in zit. Ja. Du wist ook wel een beetje chockeren, nog nooit? Nee, doe nou, Jan. Nou, laat ik het zo... Nee, laat ik het zo zeggen. Dat is net hoe mensen het lezen, hè. Kijk, datgene wat ik registreer of waarneem en opschrijf, daar ben voor dingen ongrunnigs, wat er wel eens zegt. Ja. Maar doe zegt dingen, worden grunnig al even niet over praat. Of waar er naar wat wil, of was wel, of denk ik de voort. Ja. En ik ben dan degene die zegt van, ja, hey, eens even, ik schrijf dat gewoon op en het is aan jou wat je ermee down of nooit. Ja. En er binnen wel schapenrandjes bij, ja. Ja. Maar het is niet bewust om Nee. te chockeren. Nee, Meer confronteren. Du zuigst de randjes wel op. Nee, dat klopt. Want Koen Peppelenboer heeft dat ook wel gezegd. En er zijn wel meer die dat zegt. En met name in dat jaar dat ik een dikke 50 columns geschreven heb. Dan er blijft er altijd wat hangen bij de meeste mensen. En ook wel dingen dat ze zeggen, gadverdarre,
was wel, de meesten begonnen erover na te denken, over te praktiseren, was wel, het is nou een kwestie van lezen, leg hem weg, kloor. Nee, er blijft van hangen, was wel, je blijft ermee bezig. Ja. Maar dat vind ik nou net het mooiste in het schrijven. Dat is mijn doel er ook een beetje van. Ja. En nu bist ook naar het vies van een beetje schelden. En dat spreekt onze andere Jan denk ik ook wel aan, of Nadia Veldman? Ja, nou ja, ik heb met drama te maken, menselijke emoties. Dus door passend bepaald tool gebruik ik ook zeker wel bij. Ja. Kijk, het is een hele tijd geweest dat literatuur of liedjes of gedichten moest een beetje de cultuur bevestigen, vooral in de regio. Hè? Dat is, vooral een beetje bevestigen hoe goud en hoe mooi het is en vooral hoe mooi het was en dat soort dingen. Ja. En daar wilde ik me nooit mee bezighouden. Dus door heb ik me altijd tegen, ja, daar ben ik net van. Ja. Dus ik moest dus wel zeggen dat ik onderwerp maak die hoogst inging op wat mensen waard waren en wat je waard waren om mooi te vinden, zeg maar. Ja. Want ja, nogmaals, dat vond ik nou zo interessant. Dus een van mijn eerste liedjes was ook een lied tegen de Martini-tour. Ja. Ik heb helemaal niks tegen de Martini-tour, maar omdat er zoveel mensen geweldig mooie, dat allemaal die mooie oorlogsriezen en dit en dan zie ik die weer zich en dat soort dingen. Dus ik had zin om een liedje tegenin te mogen. Ja. Dus werd het wegoorlogsriezen, foto grote Steven, zet maar een kanon op dat stomme carillon. Ja. Maar zo ben ik altijd heel geweest. Dus, en dat is ook de reden waarom ik de randjes op zei. Omdat er al zoveel is, maar op dezelfde manier gaat over diverse onderwerpen. Ja, geen zin aan. Ja. En dan heb ik ook niks te schrijven, was wel. Dan blijft het blad ook leeg. Dan gebeurt er niks. Ja, ja. Dus ook ook dat ene liedje was toegebeld, waar godverdomme in gezegd wordt. Dat is een bewaking van tango. Ja. Wekenlang was ik bezig om tango te vertonen in het Gronings. En het werd gewoon niks. Was gewoon leeg. Gooie bedouwlings en te over. En toen schreef ik er nog eens dit. En ik dacht, jongens, dat kan ik niet mogen. Maar dat was een goud type. Dat is eigenlijk de eerste aanwijzing dat is iets zegt van, dat is beetest op een of andere manier. Ja, dus heb ik het toch maar afgemokt. Jan, is toen een mooie een gedicht of wat dan ook, waar ook een beetje de raadjes opzegd wordt? Ik heb die toeval, heb ik wel even twee hier liggen. En ik denk van, nou, voor hetzelfde geld beginnen we nog even over been. Maar er belde me iemand op en die zei, Jan, als je thuis nog zo wilt, moest je vrouw gewoon is, die moest nou ingaan. Zij breekt nou baggel af. Ik ben nou voet door aan de doos ingaan. Als ik doorsta, ben ik eten weer, dan leuk je jonkje. Schrijver, het gaan jeugd nodig. Hij moet fantasie hebben. Zeker bekend dichter en beeldend kunstenaar. Het huis staat er nog, van voet naar oorlog. Aan het eind van toen, Douden sloot. Aan de kaart het begin van wereld, het Groenland. Het geluk in onderwal, een overal met stevels. Een stok, een vlees verwek, zwaard hoorn. Het knuppen van een wurm, die nooit breekt. Bij voor boer en politie. God, die alles ziet. Zien toorn en straf. Het potje van ons buurwicht. En beste kou van boer in sloot. Ook dood. Hij roept ons bijna, zei Domi. En wie zong? Kinderen van één vader. Al die fantasie. Half schuit stroot al plat. Al sloot in God verdween.
Daar was het gedicht aan door het autorem op de steen was. Dat is wel mooi. Zo van, dat is terugkomen op een plek waar je lang woont. Dat is toch al bijzonder. Toen ik dus door stond, toen denk ik van nou ook even een rondje door de maar. En toen kwam ik, want dat is dus wel een van mijn dingen dat hij het wist vroeger, toen kwam ik door bij Kerk. De Walfriedenskerk in Been, de Schijve Toren. Nou, toen zit een verhaal aan vast in de geschiedenis. Bedevoort. Walfriedenskerk in Been. Ik bleef even staan. Saai omhoog. Hans Kaas schreeuwde het woord. Galm, uit grote goorten. Het stee van Walfrides. Vermoord. In dit godvrezend oord, dit hoes, eenmoude het beeld van die doom. Een stoere zit, het ergel speelt lof, het woord, die geboorte en vreugd, van angst en vergon tot stof, het geloof, alleenig in vroom. Ik twijfel weerom, gedachten in het antwoord, dat aanblik mij bood. Dit godshoes opreddert, vernijs aanklet, al wieder uitlood.